we doen alleen dingen die we zelf gewoon heel vet vinden. We brengen alleen maar platen uit waar we zelf 100% achter staan. En dus we doen het in eerste instantie echt voor onszelf eigenlijk. En dan zie je met zo'n prijs toch dat er dus ook andere mensen zijn die dat heel erg waarderen. En dan krijgen we een prijs voor onszelf zijn. Ja, hey. Misschien, hè? Raw Psychedelic Southern Rock, dat is The Wolf. Begonnen in Sittard-Geleen, nu een eigen studio in Utrecht. Maak kennis met broers Pablo en Luca van der Poel en Robin Piso. Ja, dat is altijd een heel interessant en ongemakkelijk verhaal. Pablo heeft mij leren kennen toen ik uit mijn moeder kwam. En dat was ook mijn moeder. Ja. Dus dat is heel toevallig allemaal. En dat maakt ons familie. Was niet mijn moeder. Nee. En Robin hebben we bij een jongere koor leren kennen. Dat heette The Young Ones. Speelden we bij een begeleidingsband. En heb jij later ook nog ingespeeld, toch? Ja. En toen gingen jullie weg. Jullie vonden me niet goed genoeg. Luca heeft een heel doordringende lichaamsgeur. Dus toen, één band met hem is al genoeg. Ja. Ja, Pablo kreeg voor kerst, toen hij, weet ik veel, 12 was of zo, of 10, kreeg hij een verzamel-cd'tje van Jimi Hendrix. En vanaf daar zijn we dat samen heel veel gaan luisteren en steeds dieper in dat soort muziek gegaan. En toen ook onze vader af en toe eens een nummer kunnen laten luisteren van hey, ken je dit? Led Zeppelin of zo, of Black Sabbath of Deep Purple. En dat had hij dan wel eens van gehoord, maar was niet helemaal zijn ding. En toen is hij dat ook zelf meer gaan luisteren. Is hij zelf meer in die oude 60s, 70s muziek gedoken. We hadden bij Paul en mij thuis stond vroeger altijd Studio Brussel op. En dan kwam van alles voorbij. Alternatieve rock. Mijn vader luisterde heel veel naar Nick Cave. Naar dingen als Morphine. Best wel alternatieve dingen uit de 90s en de jaren 0. En heel af en toe ook, weet ik veel, de Hendrix. Nou, niet echt Hendrix. De Beatles ook niet. Nee. Dat kwam later allemaal pas. Ja, dat kwam later allemaal pas. Toen we zelf muziek gingen ontdekken. Ja, we kunnen goed met elkaar door een deur. En weet je, als we samen zijn, dan is het gewoon altijd super. Het is gewoon lachen. En als we op het podium staan, dan maken we er gewoon een fucking vette show van. En dat werkt gewoon altijd. Ik heb het zelfs wel gemist. Of zo. Ja. We hebben elkaar wel veel gezien de afgelopen tijd. Maar dat is toch anders dan op tour gaan. We hebben ook een soort van pauze gehad, omdat we niet hebben kunnen toeren. Ja. Dus misschien als corona niet was geweest dan, en we bleven maar op tour gaan, dat we over 2 jaar echt slaande ruzie hadden gekregen. Maar dat we nu door corona een soort van reset weer hebben. En dat we er weer 13 jaar tegenaan kunnen. Hey. Ja. Maar je komt er wel achter in zo'n jaar wat... Ja, weet je wel, was gewoon heel veel ook niet. En ik denk dat toch gewoon een heel groot onderdeel van in een band zitten. In ieder geval van in deze band zitten. Is live spelen en die connectie creëren met het publiek. En dat is echt anders dan een livestream spelen. En dan achteraf de reacties gaan teruglezen. Want dat is het enige wat zo van in de buurt komt van die eigenlijk ook een beetje zo van de bevestiging van een publiek, weet je wel. Dat is iets heel... Dat heb je nodig als muzikant. Zo. Je bent een beetje exhibitionistisch, staat op een podium en je laat de wereld jezelf zien. Ja, en als het dan stil blijft, dan is dat heel weird. Dan alsof je in een soort van... Alsof je in een woestijn staat. Hallo, hallo, hallo.
hadden bij onze albumrelease stream hadden we een nep publiek applaus in onze oortjes laten afspelen. Dat deed onze geluidsman dan. Na eigenlijk nummers, zodat wij ons niet zo awkward zouden voelen en gewoon de beste show konden spelen. Ja, dat was heel nice. Als iemand wil dat wij meer elektronische muziek gaan maken of zo, of meer moderne dingen, denk ik, ja, wat is de Wolf dan voor die persoon? Dat is misschien 0,0001% van zijn leven. Voor ons is de Wolf gewoon zo van 100% van ons leven. En wij vinden het dus heel belangrijk dat we doen waar wij achter staan. Dat we onze muzikale identiteit kunnen verspreiden over de wereld. En dat heeft dan heel weinig te maken, in mijn optiek, met wat andere mensen van je willen. Als dat dingen zijn die niet voor jou natuurlijk voelen. Of goed voelen. Of... Ja. Nee, ik ben eigenlijk ook wel blij dat mensen... wij doen iets en we krijgen daar allemaal positieve reacties op. Het is fijn dat we niet ons hoeven te... conformeren aan wat andere mensen zeggen. Van, de Wolf is echt helemaal niet vernieuwend of zo. Ik vind dat ze vernieuwendere muziek moeten maken. Dan denken wij... Luister je toch andere muziek? Ja, ga dan naar een andere band kijken. Ja. Hallo dames en heren, wij zijn de Wolf en wij zijn genomineerd voor de publieksprijs van de Limburgse Popprijs. Ja, en je kunt stemmen op ons tot 16 juli. Supermooie bevestiging van dat je goed bezig bent. We zijn begonnen voor onszelf met z'n drietjes in een repetitiehok. En uiteindelijk na 13 jaar krijg je dan een prijs. En dat is zo mooi. Dat is niet waar we het oorspronkelijk voor deden. Ja, we doen het gewoon... we doen alleen dingen die we zelf gewoon heel vet vinden. We brengen alleen maar platen uit waar we zelf 100% achter staan. En dus we doen het in eerste instantie echt voor onszelf eigenlijk. En dan zie je met zo'n prijs toch dat er dus ook andere mensen zijn die dat heel erg waarderen. En dan krijgen we een prijs voor onszelf zijn. Ja, hey. Misschien, hè? Wij denken aan Led Zeppelin, Cream, Free, Deep Purple, Jimi Hendrix. Maar oud zijn deze jongens dus helemaal niet. Integendeel, 3 erge jonge jongens uit Limburg. Ze staan op nummer 2 in de Limbo Top 10. Daar ben je dus een held in het zuiden. En ze zijn in het bezit van dit Hammond-orgel. Ze wonnen in 2008 de Kunstbendeprijs. Dit is de Wolf, jongens, welkom. En ik zie onszelf ook al als 3 Limburgse jongens. Ik bedoel, ja, we wonen alle 3 in Utrecht en we wonen daar ook heel graag of zo, maar dit is wel de plek waar we vandaan komen. En ik bedoel, Nederland is ook zo'n klein land. Ik bedoel, ja, weet je, het is ook niet dat als je naar een andere plek verhuist, dat dan je identiteit niet meer... Ja. En we zijn de ene keer zeggen mensen, dit is een Utrechtse band, en de andere keer zeggen mensen, dit is een Limburgse band. En ja, ik vind het allebei leuk. Ik vind het ook heel leuk om weer hier te staan in het zuiden. En dat mensen wel echt als thuiskomen altijd. Ja, zeker. In Limburg spelen. Ja. Vooral Zuid-Limburg. Altijd een thuiswedstrijd. Als we in Heerlen of in Sittard spelen of in Maastricht. Eigenlijk nog even broodje Bufkes aan, hè? Oh ja, dude. Broodje Limburg. Is er een Bufkes in Heerlen? Hoe laat is het? Tot 5 uur open. In het Choreo-centrum. Nou, laten we dan snel afronden. Choreo-centrum, dat is wel... 5 minuutjes lopen. Oh, oké. Nice.